Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Loffers genoodzaakt is om de werkzaamheden te staken. Tenminste, dat werd gisteren gezegd. Het is al enkele dagen erg onrustig. Er wordt een strijd uitgevoerd tussen onder meer de kinderen van de oprichter van Loffers, Oswald van der Dijs. Zijn kinderen, Sidney en Oswald van der Dijs junior. En aan de andere kant heb je twee statutair directeuren, Shuaili Ramos en Edmidio Ruggiero. Nou, dat heeft er onder meer toe geleid dat er een faillissementsaanvraag is ingediend. En daar heeft gisteravond de directie van Loffers weer op gereageerd. En die faillissementsaanvraag volgt op een turbulent weekend waarin de directie heeft getracht de normale bedrijfsvoering van Loffers voor te zetten. En zij zeggen dat ze daarin zijn tegengewerkt door de kinderen van Oswald van der Dijs, Cindy en Oswald van der Dijs junior. Die hebben namelijk op donderdag, vorige week, conservatoren beslagen gelegd op alle bankrekeningen van Loffers. Het directe gevolg van de beslagen is dat Loffers met haar bedrijfsvoering moest stoppen en dat zij niet meer in staat is haar crediteuren te betalen. En daarom zegt de statutaire directeuren: met grote spijt constateert de directie dat een operationeel gezonde onderneming diep verankerd in de samenleving op deze manier genoodzaakt wordt haar werkzaamheden te staken. De grootste zorg van de directie gaat nu uit naar de toegewijde werknemers en de zakelijke relaties wordt ongetwijfeld vervolgd. DC-ANSP gaat meldingen onderzoeken. Nou, we hebben allemaal gehoord, afgelopen weekend kwam naar buiten dat er een bijna botsing was in het Curaçaose luchtruim van vliegtuigen die bijna tegen elkaar gebotst waren. Het ging onder meer om een zakelijk vliegtuig en om een vlucht van JetBlue, die opeens zagen dat er een tankvliegtuig van de Amerikanen in hun route was. Daar is veel over te doen geweest en nu heeft de luchtverkeersleiding, DC-ANSP, laten weten dat er inderdaad 2 meldingen zijn geweest, waarbij Amerikaanse tankvliegtuigen zouden zijn betrokken. Die situatie leidde tot ophef en nu laat de luchtverkeersleiding DC-ANSP weten dat de 2 meldingen zorgvuldig zullen worden onderzocht. Dit gebeurt in organisatie en dit gebeurt in samenwerking met de bevoegde autoriteiten. En volgens de luchtverkeersleiding heeft de veiligheid van het luchtverkeer op Curaçao de hoogste prioriteit. Maar in beide gevallen, dus de beide incidenten, zijn volgens de dienst de geldende procedures toegepast en zijn passende maatregelen genomen. DC-ANSP spreekt dus dan ook niet over bijna botsingen, maar over meldingen die worden onderzocht. Ambtsaanvaarding van Routsella Jansen. We hebben een nieuwe waarnemend gouverneur, mevrouw Routsella Jansen. Zij heeft gisteren een toespraak gehouden tijdens een plechtige vergadering in het Curaçaose parlement. Ze is benoemd bij koninklijk besluit van 10 november van dit jaar. 1 december is de benoemingstermijn van haar voorganger, mevrouw Michelle Russell-Capriles, verlopen. Dus vanaf die tijd is mevrouw Jansen aan de slag. Ze is 66 jaar en werkte tot haar pensioen in februari 2024 als adjunct-directeur bij Maduro en Curiels Bank. De regering moet Amerika aanspreken. Dat was een van de opvattingen die gisteren tijdens de vergadering van het parlement werden geuit. Dat zei mevrouw Suzy Camelia Reumer. Zij ging samen met enkele anderen in op de situatie rond de spanningen tussen Venezuela en Amerika en de impact voor Curaçao. Volgens parlementariërs kan de regering meer doen dan ze nu doet. Er wordt gedaan alsof we niets te zeggen hebben, maar we kunnen de krachten bundelen met Aruba en samen met de Nederlandse ministers van Defensie en van Buitenlandse Zaken Amerika benaderen en aangeven dat we het niet op deze manier willen. Dat zei Suzy Camelia Reumer. We moeten duidelijk maken wat we wel en niet accepteren en het is verder onze plicht om een motie van steun te presenteren aan de regering. Want die zitten in een moeilijke situatie.
Ze hebben niks te zeggen over defensie, buitenlandse zaken. Dat is het Koninkrijk. Maar we hebben wel de gevolgen van de spanningen tussen Amerika en Venezuela. En Sheldry Ossepa, voormalig gevolmachtigde minister in Nederland en huidig parlementariër voor de PNP, die zei: we moeten gebruik maken van onze vertegenwoordiger in Nederland. Hij is er niet alleen voor het doorknippen van lintjes en andere leuke dingen, maar hij moet aan tafel zitten om over het onderwerp te praten. Ondernemer veroordeeld voor belastingsschuld. Was gisteren een zaak in de rechtbank. Heeft een ondernemer een vrijstelling gekregen van 4,7 miljoen aan belasting, maar had nog steeds een schuld van 1,7 miljoen. En daarom is hij veroordeeld tot 1 maand gevangenisstraf. Het is weliswaar voorwaardelijk, maar het is wel een signaal dat het Openbaar Ministerie zegt dat de belastingen betaald moeten worden. Volgens het Openbaar Ministerie heeft de directeur de belastingen over de jaren 2018 tot en met 2022 niet betaald. En de directeur legde gisteren zelf uit dat het niet zijn bedoeling had, maar hij had alles overgelaten aan zijn accountants en de accountant werd ziek, de accountant overleed en daardoor kwamen er allemaal problemen. Uiteindelijk werd er door het Openbaar Ministerie een 2 maanden gevangenisstraf voorwaardelijk geëist. En de rechter heeft uiteindelijk uitgesproken dat hij 1 maand voorwaardelijke gevangenisstraf krijgt. En daarbij werd aangegeven dat iedereen met een belastingsschuld van meer dan 100.000 gulden een eis van 3 maanden gevangenisstraf kan krijgen. CBCS verruimt monetair beleid. Dat is de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten. Die hebben aangekondigd dat zij afgelopen vrijdag haar monetaire beleid heeft verruimd. De bank heeft de beleningsruimte met 25 basispunten verlaagd tot 4,25%. Dat is de tweede verlaging van dit jaar. Dat heeft te maken met de sterke deviezenpositie van de monetaire unie van Curaçao en Sint Maarten. Tegelijkertijd zegt de bank dat oplopende geopolitieke spanningen in de regio kunnen leiden tot hogere importprijzen. Dat hopen we niet, maar dat kan wel en dan zal de bank weer opnieuw hiernaar kijken. Herdenking, 71 jaar statuut en dat vond gisteren plaats, 15 december, Koninkrijksdag. Dat werd nu gevierd door stil te staan bij 71 jaar statuut, ondertekening. En dat gebeurde bij het standbeeld van Dr. da Costa Gomes in Punda. Hij is de architect van het statuut en hij kreeg de eer hiervoor. Hij is ook de naamgever van onze universiteit trouwens. Er waren veel politici aanwezig, ook andere mensen die interesse hierin hebben, die eer wilden betonen aan dokter. Onder meer de gouverneur was er en er werden diverse speeches gehouden waarin zijn inspanningen voor een betere Antillen, beter Curaçao, werden herdacht. Wij gaan over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diesel algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! Het ging vorige week veel over de vlucht van Maria Corina Machado vanuit Curaçao, of vanuit Venezuela naar Curaçao en dan
naar Noorwegen, waar ze net te laat was voor de ceremonie van de uitreiking van de Nobelprijs voor de Vrede. Maar tijdens die vlucht, ze is dus met een bootje vanuit Venezuela gekomen en uiteindelijk naar Curaçao gekomen, zo gaan de verhalen, heeft ze een wervelfractuur opgelopen. Dat heeft haar woordvoerder bekendgemaakt. En ze kon ontsnappen met een vissersbootje, maar ze kreeg te maken met slechte weersomstandigheden en daarbij zou ze volgens de Noorse krant Aftenposten een wervelbreuk hebben opgelopen. Haar woordvoerder zegt: we bevestigen dat Machado een wervelbreuk heeft opgelopen en zullen verder geen informatie geven. Later in de uitzending reageert de huidige president van Venezuela hierop. Suriname kan wellicht niet deelnemen aan het WK. Dat is opvallend nieuws. Suriname moet nog een kwalificatie spelen tegen Bolivia. En als ze dat winnen in de finale tegen Irak, dat zijn wedstrijden in maart volgend jaar in Monterrey in Mexico. En de bondscoach Stanley Menzo is niet zo lang geleden opgestapt. En Henk ten Kate, de 71-jarige bondscoach, is nu de bondscoach van Suriname. En hij heeft er zin in. Maar er dreigt een probleem, zo schrijft onder meer de Mexicaanse krant Medio Tiempo. Die zegt dat er een kans is dat Suriname niet kan deelnemen. Dat is een mogelijke consequentie als gevolg van het niet nakomen van financiële verplichtingen door de Surinaamse Voetbalbond. Er hebben namelijk interne verkiezingen plaatsgevonden. Daar zijn twijfels over. Mensen zijn naar de rechter gestapt en er is een rechtszaak aangespannen waarbij de rechter heeft bepaald dat de bankrekeningen van de bond voorlopig worden bevroren. Daardoor kan de bond geen financiële verplichtingen nakomen en dat kan de FIFA ertoe brengen dat ze zeggen dat Suriname niet kan meedoen aan het WK. Nou, het is allemaal als. We weten het nog niet zeker, maar het is wel een punt van zorg in Suriname. Corendon organiseert fantrip naar het WK. Meer nieuws over het WK. Corendon, hier op Curaçao, gaf gisteren een persconferentie dat de fans met een vliegtuig naar de 3 speelsteden van Curaçao kunnen gaan. Dat zijn Houston, Kansas City en Philadelphia. We spelen tegen Duitsland, tegen Ecuador en tegen Ivoorkust. En mensen die willen gaan, die kunnen een ticket kopen. Die kunnen een ticket en een pakket kopen. En die kunnen een ticket en ook proberen via Corendon of via de FIFA een entreebewijs. Dat wordt allemaal geregeld. Dat is allemaal in kannen en kruiken. Er moet alleen eerst een pakket geboekt worden. En minstens 35% van dat pakket betaald worden. Dat kan morgen allemaal bij Capital C. Niet met cashgeld. Alles moet gepind worden. En op die manier kunnen mensen naar Amerika. Corendon heeft 5 vluchten naar Houston gepland. 4 naar Kansas City en 4 naar Philadelphia. Dat zijn de 3 speelsteden. En er komt een speciale, mooie Blue Wave Boeing 737 MAX. Dat ziet er prachtig uit. En daarmee wordt zeg maar het WK-vuurtje verder opgestookt. We gaan tot slot nog naar internationaal nieuws. Zoals ik al zei, de president van Venezuela, Nicolás Maduro, heeft gereageerd op de vlucht van Maria Corina Machado. Zoals bekend is bekendgemaakt dat zij een wervelbreuk zou hebben opgelopen. Maar Maduro zegt erover, ze heeft niet alleen haar rug gebroken, ook haar hersenen en ziel zijn gebroken. Het zijn gezworen tegenstanders. Machado zegt dat Maduro een drugscrimineel is die illegaal op zijn positie zit. En Maduro laat weten, wat zij heeft is onherstelbaar. Ze is een demon, ze haat Venezuela, ze haat jou, zo zei hij in zijn televisieprogramma. En de Venezolaanse minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello, die noemde de details over Machado's vertrek uit Venezuela een bombastisch sprookje. Ze proberen het te presenteren en op te smukken om er een mythisch karakter aan te geven. Maar dat is helemaal niet passend, aldus Diosdado Cabello. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.